25 jaar geleden begon de familie Pladet een siersmederij hier in Oostburg. Om dit jubileum niet zomaar voorbij te laten gaan, organiseren zij een kleine ambachtelijke markt. We gaan eens kijken en vragen waarom het siersmeden, maar ook die andere ambachten, nou zo'n mooi vakmanschap is. Ik heb Simon Pladet bij me. Ten eerste hartelijk gefeliciteerd met 25 jaar jubileum hier. Hoe bent u er zo toe gekomen om siersmid te worden? Hobbymatig begonnen, s'avonds in de late uurtjes. En nou organiseert u zo gemiddeld elke 5 jaar zo'n open dag. En wat kunnen we vandaag verwachten hier? Nou, we hebben verschillende ambachten en er zitten nog een paar hobby's bij ook. En we hebben voornamelijk mensen uit de streek gepakt die hier echt kort vandaan komen. Dus we hebben iemand die paardenmessen maakt. Die staat ook op de markt in IJsendijk elk jaar en dat is ook echt een ambacht hobby. Er is 80 uur bezig ongeveer aan een handvat. Dat wordt zwaar onderschat. We hebben iemand die met hips werkt. We hebben een bedrijf die restaureert en maakt glasblazen. Glas en lood, fusen, noem maar op. Goudsmid hebben we. En de Gaudi van Oostburg die woont in de Watertoren als mijn buurman. En die maakt keramische beeldjes. Dat is ook hartstikke leuk. En dan hebben we Ferdy Remijn die zit in de showroom en die is aan het tekenen. Ja. En dan nog de schoorsteenveger en herkende schoorsteenveger. Ja, die zag ik staan, ja. Maar, wij bedanken u dat we er vandaag bij mogen zijn. En we wensen u nog een feestelijke dag toe. En alsnog van harte gefeliciteerd. Dankjewel. Succes. Ferdy, ja, jij kunt wel heel mooi tekenen. Is het een hobby of je werk? Het is inmiddels echt mijn werk. Ik doe dit nu fulltime. Maar ik doe niet alleen het tekenen fulltime. Ik heb ook een winkel hier in Oostburg aan de markt. En daar help ik klanten ook met bijvoorbeeld werk in de opdracht. Ik doe ook huisdierportretten, maak ik op bestelling. Dus het is wel echt een serieus vak wat ik doe. Ja. Het is echt, het is heel mooi hoor. Super. Is de haven of heb je ooit op tekenles school gezeten daarvoor? Ja, ik heb meerdere opleidingen eigenlijk gedaan, zowel kunstacademie, maar ik heb ook een vooropleiding gedaan, een mbo-opleiding, maar dat was meer grafisch. Dus dat was eigenlijk meer computerwerk, dus meer grafisch ontwerp eigenlijk. Ja, dus dat is mijn achtergrond. En pas later ben ik eigenlijk weer dat tekenen gaan oppakken. Ja. En je geeft er ook cursussen in? Ja, ik geef inderdaad workshops. Ja. Ik geef tekenworkshops in mijn winkel, dus in mijn atelier. Dus dan zit je ook echt in die gezellige sfeer. Ik schenk daar ook de theeën die we ook zelf verkopen. Dus we hebben ook echt een losse theelijn in de winkel. Dus het is meer dan alleen een atelier en tekenwinkel, zeg maar. Maar ik geef inderdaad die workshops aan kleine groepen. En zowel gepensioneerden tot aan jeugd, kinderen. Ik zet wel de leeftijd vanaf 12, kleine groepen van 10. Ja. Ja. Nou, het ziet er heel mooi uit, dat moet ik echt zeggen. Heel tot in detail. Heel veel succes en dank je wel. Hey, ook bedankt voor dit interview. Dank je wel. Nou, en ik heb hier nog een echte schoorsteenveger bij me. Dat klopt inderdaad. Mag ik uw naam? Mijn naam is Mark van Veen. Ja, en waar komt u vandaan? Ik woon in Biervliet. Ja. En ik kom uit 's-Hertogenbosch, oorspronkelijk. Nou, lekker vlakbij. Wilt u zich eens omdraaien? Want wat hangt er op uw rug? Een borstel om de schoorsteen te vegen. Met kogel. Met kogel? Zoals het nog steeds op deze manier geveegd wordt. Maar het is ook een uitstervend beroep, maar u hebt er nog heel veel werk in, denk ik. Op dit moment heb ik zelfs al een wachtlijst. Dus vanaf oktober is het al klantenstop. En inderdaad, als er nog mensen zijn die schoorsteenveger willen worden, heel graag. Want, dan doe ik een oproep bij deze, want we komen echt mensen tekort. Maar wat leer je dan nog? In Zeeland, je zou natuurlijk dan gewoon bij mij terecht kunnen om eventueel het vak te leren. Ja. En dan zul je via de ASPB, dat is de Algemene Schoorsteenvegerspatroonsbond. En daar kun je nog echt een opleiding krijgen en ook lid worden van die bond om het beroep uit te dragen, zeg maar. Ja. Nou, ik vind het heel leuk om u ook hier zo in die outfit te zien. Ja, dank u en wel. dank u wel. Graag gedaan in ieder geval. Dank je wel. En
En ik heb hier nog een meneer die uit het juiste hout gesneden is. Meneer, wie bent u? En mag ik vragen wat u hier allemaal voor moois maakt? Ik ben Jaap Goosen, ik kom uit Zaamslag en ik snij paardenmessen. Paardenmessen, de heften. Ik snij de heften voor op de messen, ja. Het is wel heel priegelwerk, zie ik. Het is heel priegelwerk inderdaad, het is fijn werk, geduldig werk. En je moet een beetje vaste hand hebben om dat te doen. En ja, hoe lang ben u nou aan zo'n mes, een heft bezig? Ik ben 80 uur aan een mes bezig. Dat is echt onbetaalbaar. Het is onbetaalbaar, ja. Ja, als je je uren gaat rekenen dan toch, hè? Ja, zeker. Zeker. En een hele raar, er is veel vraag naar? Op het moment is er veel vraag naar, want er zijn wat programma's geweest op Omroep Zeeland. En er is een mevrouw aan de overkant die gaat een boek maken. En dat gaat dan over het begin 2000 tot heden. En dat was hiervoor, voor 2000, was er ook een boek waar dat allemaal in stond. En ze wil alle snijders in Zeeland wil ze in dat boek hebben. Er zijn er inmiddels 175. Die zijn er natuurlijk niet meer allemaal. Er zijn er een heleboel al gestorven. Maar er zijn nog wel een heleboel mensen die dit nog beoefenen. Ja, het is echt heel bijzonder. Dank u wel. Ja, graag gedaan. Maar ik denk dat u al heel veel kunstwerken gemaakt hebt. Want het is eigenlijk kunst, hè? Het is een beroep, maar... Ja, ik ben er wel al langer mee bezig. Ja. Ik vind het zo... U hebt hier ook voor geleerd of u bent hier ingerold? De liefde voor het vak heb ik vroeger opgedaan. Wij hadden een buurman die was kunstsmid. En dan ging ik woensdagmiddag, was ik vrij van school, en dan ging ik graag naar die man toe gaan kijken. Maar het is heel mooi natuurlijk, want we hoorden het er net al dat het een uitstervend beroep is. Ja, jammer genoeg. Als hobby bestaat het nog wel. En bij middeleeuwse festivals is het nog. En handwerkmarkten. Maar dat is in België en in Duitsland zie je het dan meer als hier, jammer genoeg. Als je hier de smid wil zoeken, ja, dan moet je ook echt zoeken. Je loopt er niet meer tegenaan. Nee, want in het Zeeuwse land, dat is ver weg van alles, hè, zeggen ze. Ja, dat is ook zo. Nou, wij gaan even naar u kijken wat u allemaal had mooi maken. Dank u wel. Dank u. Ik heb hier iemand bij me en u mag zelf even vertellen wat het voorstelt en wat u doet. Hoi, ik ben Rolf Straten. Ik heb van Time Entertainment. Ik heb een voorstelling, dus een escape room idee. Dus ik probeer mensen over te halen om een opdracht te voltooien. Gewoon mijn experiment klaar te maken. Normaal zeg ik niks. Mijn voorstelling, maar nu praat ik eventjes. Maar dit beweegt strakjes of wat moet ik... Ja. Dit gaat niet bewegen. Het idee, er staan kistjes staan er. En daar zitten slotjes op. En de uitdaging is eigenlijk voor mensen te overhalen om een sleutel te zoeken. En dan gaat een van de kisten open en dan kun je weer een stapje verder. Ja, want ik heb het wel eens op televisie gezien, zo'n escape room. Maar waar hebt u die zelf? Ik heb hem niet zelf, ik heb gewoon hier te plekken. Ik kan dus gewoon de straattheater direct. Oké. Ja, het ziet er een beetje luguber uit. Enfin, luguber, maar in ieder geval met die poppen zo. Ja, dat kan ik snappen. Dat is ook mijn ding een beetje. Ik vind heel vaak, als je mensen ziet, veel mensen lopen met een boog omheen. Dat ziet er creepy uit, maar ik ben een dokter die alleen maar hulp nodig heeft. Dus mijn uitdaging is eigenlijk om mensen over de streep te halen om toch te komen helpen. Oké. Nou, we gaan even kijken hoe het subiet in zijn werk gaat. Dankjewel. Ja, is goed, dank je. Ik heb hier de Gaudi van de Watertoren uit Oostburg bij me. Ja, sindsdien heb ik wel veel capsones gekregen. En ik ben naast mijn schoenen gaan lopen sinds die tijd. Ook dan nog? Ja. Maar wat doet u nou precies? Want ik zie hier servies. Ja. En dan denk ik, dat is van Royal Albert. Dat is toch zonde om in stukken te gooien? Royal Albert, dat was natuurlijk ooit heel erg duur. En het is nog steeds goede kwaliteit porselein. En ik maak van het porselein dan mozaïeken. En van porselein, omdat porselein buiten ook goed blijft. En aardewerk, dat kan kapot vriezen in de winter. En porselein is ook redelijk te knippen, te sturen met mijn mozaïek dan. Als ik nou een workshop wil komen doen, hoe gaat dat in zijn werk? Dan moet ik zelf servies meenemen en dan word je frietenslo. Nee, dat heb ik allemaal liggen. Kijk, hier zie je dan wat voorbeelden. Dus je kan bij mij iets komen uitzoeken. En daarvan maak je dan een tegeltje. Ja.
Ja. En wat doen we verder nog op die workshop? En ja, eventueel is het ook in combinatie met een rondleiding door de Watertoren, waar ik zelf ook in woon. Ah, daar wonen we in. Ik woon in de Watertoren. Serieus, maar daar hebben u ook een hele muur, begreep ik, in mozaïekjes gedaan, hè? Ja, ik kun je dan een plaatje zien. Dus ik heb mijn hele huis heb ik aan de buitenkant gemozaïekt met servies goed ook. Ja. Dat is bijzonder. Ja, we gaan even kijken als u aan het werk bent. Mag dat? Oké, ja, prima. Dankjewel. Mirjam is hier aan het werk. Mirjam, wat doe je precies? Nou, ik ben goudsmid en mijn bedoeling is eigenlijk om een winger te maken. Dat is een soort surfer. En dat komt omdat ik zelf aan het leren ben om te surfen. Dacht ik ga een winger maken. Ik heb hier bijvoorbeeld ook een smid gemaakt. Dat kun je hier op dit... En sieraden maken, dat is op aanvraag van klanten? Ja, ik maak gewoon op aanvraag van klanten maak ik mooie dingen. Dus. En het ontwerpen doe je dan samen? Ja, dat doen we gewoon samen. Ik heb zelf heel veel ideeën. Ik heb ook een website waar al mijn ideeën op staan. Soms ziet iemand iets en dan willen ze zoiets. En dan maak ik het net wat anders, want ik wil altijd proberen om iets unieks te maken. Dus ja, dat is eigenlijk wat ik doe. Veelzijdig. Veelzijdig. Ik sta af en toe ook op kunstmarkten, dus daar kun je me ook vinden. Ja. Nou, dank u wel. Ja, dankjewel voor de belangstelling. Ik heb Rinus bij me. Rinus is glasblazer, glaskunstenaar. Hoe kan ik het noemen? Ja, noem het maar zoals je wilt. Ten ene zei glaskunstenaar, glasblazer ben ik niet. Ik kan het wel, maar ik doe het niet. Mijn zoon die doet glasblazen. Dit is ja, eigenlijk ambacht, vind ik. En soms is het kunst en dan is het meer dat soort werk. Maar dit is bijvoorbeeld zeefdrukken voor... je kunt het gebruiken op een grafmonument. Je kunt het gebruiken voor een relatiegeschenk, voor weet ik wat. Je kunt dus gewoon schrijven op glas op een hele nette manier, zoals dat dit zal gaan. Ja, want dit zijn grafstenen zie ik, of grafmonumenten die had u maakt, maar ook vazen of daar in de... Het zijn ook exclusieve dingen. Het zijn allemaal exclusieve dingen. Allemaal eenmalige stukken. Ja. Ja, het ziet er ook allemaal kleurig en bijzonder uit, hè? Maar uw hoofddoel is, of uw hoofdwerk is meer grafdingen? Of wat is het meeste? Ja, glasfusing en dan met name de monumenten. Monumenten, oh ja. Ja. Heel mooi om te horen, dank u wel. Graag gedaan. We zitten lekker aan de koffie. Het was wel heel mooi om te zien allemaal, hoor. Wat of die familie Pladet zo allemaal voor elkaar heeft. En ook de andere mensen die hun ambacht willen laten zien. Het was heel gezellig. Dank je wel.